Het leidt er nou verlitten bij, het zwembad van de Gediek. Liek als altijd een winterdijs. Een skoft liek het erop dat het voor altijd zou blijven zo. De gemeente wil er geen geld meer in stekken, maar een groep mensen zal het nou dags beziekje. Maar vrijwilligers. Ze zijn al druk met plannen maken. Ik ben eigenlijk drie dingen waar we ons mee bezig houden. Op dit moment is het vooral de vrijwilligers natuurlijk. Maar van hoe verwarm je dit bad? Hè? Want het is een boetenbad en dat is duur. Dat moest verwarmen, dus daar ben we mee bezig. En we zijn bezig met een innovatieplan, want just, het is een beetje vergane glorie. Hoe maak je het bad aantrekkelijker? Zo'n 70 vrijwilligers binnen nodig om het zwembad in Libben te houden. Die zullen opleidings krijgen om goed als badmaster of juf fungeren te kunnen. Dat is een hele tour, maar het lijkt het wel te slagen. Ik denk dat de animo maar de enquête die wie grut, dat zie ik net verwachten. Dus het leeft wel heel erg onder de dwarp in. Hè. Ze vinden het wel heel belangrijk. En ja, ik hoop dat als we een keer starten, dat ik aanloopt. €10.000 is een startkapitaal. Maar de gemeente zal soms hier financieel bijspringen matten. En het dat ik daar zijn. Hoe en wat, dat wordt nog betocht. Het is kwartiet, maar de initiatiefnemers binnen optimistisch. Maaien, giet het iepen? Ik ga er vanuit van wel, ja.